Ik heb een boek geschreven en hij is er net. Hij ligt hier ook de hele tijd pontificaal op tafel in de keuken eigenlijk. Overal waar ik ben is het boek ook. Want het is heel onwerkelijk dat er nu ineens een boek is. Dat wilde ik mijn hele leven al als klein meisje. Presentatrice en programmamakker Afke Boven had een boek schreven over het waad. In opdracht van uitjouwerij Meulenhof mocht zien peteergien met eilanders van de hele Nederlandse waadkust. Het is een boek over de eilanden. Ik ben zelf opgegroeid op Ameland. Dus je leest erin hoe ik op Ameland terecht ben gekomen, hoe mijn leven daar verlopen is. En ik heb heel veel andere eilanders geïnterviewd. Dus van Texel tot aan Schiermonnikoog. Ik ben op alle eilanden weer terug geweest. En heel veel mensen gesproken. En dat allemaal samengebracht in dit boek. Ik heb mijn hele leven lang al een boek willen schrijven. Ik ben echt begonnen op mijn 5e. Dit is het boekje wat ik schreef toen ik 5 was. Ik heb tekeningen gemaakt en ik schreef teksten en dan moest mijn moeder het voorlezen. Nou, dus ik ben heel blij dat ik nu een boek heb waar echt leesbare teksten in staan. Oer het waad binnen al een soort non-fiction en fiction boeken schreven. Maar Afke, die wie mij haar waad leefde, een geschikte kandidaat om een nieuwe invalshoeken te belochten. Er zitten 100.000 boeken in en er lopen willekeurige boekhandel binnen. En je ziet van de natuur tot de vogels, tot van alles, zagen en legenden, alles. Maar het is heel vaak geschreven door mensen die er misschien wel heel veel komen, maar die er niet per se gewoond hebben of echt langdurig gewoond hebben. Ik wilde eigenlijk een zo echt mogelijk beeld dat je het leest en dat je je even helemaal op zo'n eiland waant. En ook voelt van, maar ook wel verrast bent van, goh, daar heb ik nooit over nagedacht. Je komt als toerist op het eiland of als iemand die er regelmatig komt en je leert wat mensen kennen. En ze werken er, dat zie je. Ze werken er met het toerisme, dat zie je. Het is idyllisch, zeker. Maar er zijn ook heel veel dingen waar je niet over nadenkt als je er bent. Dus bijvoorbeeld, hoe gaat zo'n gemeenschap met elkaar om als je nergens naartoe kunt? Vertel maar eens, hoe ben je ambulancechauffeur op een eiland als je ineens een belletje krijgt dat je je eigen zoon naar de helikopter moet rijden? Hoe ben je politieagent dus op een eiland waarin je het ene moment nog met je buren een biertje drinkt en het andere moment ze op de bon moet slingeren? Hoe hou je dat vol in zo'n kleine maatschappij?